Is het niet vreemd dat je een heel project uitwerkt in Revit, maar de details nog steeds in AutoCAD maakt? Mogelijk komt dat omdat AutoCAD vertrouwd is en je de mogelijkheden om 2D te tekenen in Revit niet kent. In deze playlist ga ik jullie uitleggen hoe je dit in Revit doet en dat je AutoCAD niet meer nodig hebt, zodat het hele project in Revit staat. In Revit kunnen we op twee manieren detailleren. De eerste is in een drafting view, dat is alleen het detailleren, en de tweede is het in het model zelf te detailleren. Wanneer je een specifiek detail wilt maken zonder gebruik te maken van het model, teken je deze in een drafting view. We beginnen dan ook met het maken van een drafting view. Een drafting view is een leeg tekenvenster waar je een naam aan geeft en een schaal. In dit leeg tekenvenster kun je alleen 2D tekenen.